Voor opdrachtgevers en aannemers ligt er een belangrijke opgave om Nederland te verduurzamen. De gevolgen van klimaatverandering zijn dagelijks zichtbaar. De energietransitie, van fossiele brandstoffen naar duurzame energiebronnen, en de ontwikkeling naar een circulaire economie zijn randvoorwaarden voor het tegengaan van opwarming van de aarde. In het duurzaamheidsverslag van 2016 stelt het ministerie van Infrastructuur en Milieu dat ze in 2030 volledig klimaat- en energie-neutraal, duurzaam en circulair wil werken. BAM voelt zich verplicht om optimaal bij te dragen aan dit voornemen van het ministerie. Ons streven is vooral deklagen hoogwaardig te recyclen. Dit heeft geleid tot de ontwikkeling van NNN-asfalt. Asfalt met een zeer hoog percentage cyclische recycling en geproduceerd bij lage temperaturen en met minimale CO2-uitstoot. Voor ons is er niets duurzamer dan van een oude weg weer een nieuwe te maken met dezelfde bouwstoffen zonder toevoegingen die toekomstig hergebruik in de weg staan. BAM zet met deze ontwikkeling een grote stap voorwaarts op alle vier de doelstellingen van het ministerie. Een belangrijke stap om dit doel te bereiken is de ontwikkeling van PA Stone. PA Stone is een, je zou kunnen zeggen, een tweedehands steen. Dat is een steen die een eerder leven heeft gehad in een zoabdeklaag. Die dus niet gewonnen wordt uit een groeve. Met als resultaat dat we natuur moeten vernielen en dat we grote transportafstanden hebben. Maar die teruggewonnen wordt uit oude zoab. En dat maakt PA Stone uniek. De stappen in het scheidingsproces zijn als volgt. Breken en voorzeven van zoab asfaltgranulaat. Het scheiden van bitumenmortel van de stenen. Het nazeven sorteert het materiaal in mastiek, zoals bitumen, mortelzand en stenen, waaronder PA Stone. In de zoab deklaag die de BAM neerlegt op de A32 tussen Leeuwarden en Heerenveen, zit deze PA Stone verwerkt. PA Stone verhoogt het recyclingspercentage in deklagen aanzienlijk. We staan op de A32 en dat is een groot onderhoudswerk. Dit weekend zijn we op 20 kilometer A32 geweest. We zijn op dit project bezig met het vervangen van de deklaag. En brengen we 40.000 ton duurzaam zoab aan. En dat is totaal een oppervlakte van 75 voetbalvelden. Met behulp van optimale R&D en kwaliteitsbeheersing is BAM in staat duurzame productietechnieken en circulaire bouwstoffen te ontwikkelen. Deze bouwstoffen en technieken passen wij toe op onze projecten, zonder kwaliteitsverlies van het asfalt. De wegen in Nederland liggen er goed bij. Om dat zo te houden doen wij één keer in de 7 à 10 jaar onderhoud aan wegen, om die kwaliteit ook te borgen. En zorgen dat de weggebruiker veilig van A naar B kan blijven rijden. Dit project brengen wij een asfalt aan dat bijzonder duurzaam is. Vooral bestaat het 70% hergebruikt materiaal en dat is wel uniek. We willen aan duurzaamheid doen, dat doen we natuurlijk al. Maar wat het uniek aan is, is dat we het over zo'n groot stuk doen. Ja, Rijkswaterstaat streeft ernaar om circulair te werken, energie-neutraal te werken. En richting 2050 willen we ook dat onze netwerken energie-neutraal zijn en dat we circulair blijven werken en toepassen. Doordat BAM op dit project 30% partiële recycling en 40% PA Stone toepast en combineert, kan BAM zich de enige aannemer noemen die met 70% gerecycled asfalt de nieuwe asfaltdeklaag van een A-weg realiseert. BAM streeft naar het volwaardig horizontaal recyclen van asfaltdeklagen. Met 100% cyclische recycling in 2030 en een volledig CO2-neutrale asfaltproductie in 2050. BAM neemt daarom proactief het voortouw in de ontwikkeling van duurzame innovaties voor asfalt. BAM wil het energieverbruik verlagen, hergebruik maximaliseren, kwaliteit optimaliseren en CO2 en geluid reduceren. Een van deze innovaties is de ontwikkeling van de LEAP-methode, waarmee afhankelijk van het wegdektype 80 tot 95% recycling toegepast kan worden in asfaltdeklagen. LEAP staat voor Low Emission Asphalt Pavement. En in LEAP hebben we niet alleen gekeken naar het circulaire component, maar daar hebben we ook gewerkt aan het verlagen van de productietemperatuur en het verlagen van emissies en het verlagen van de CO2-uitstoot. En eigenlijk is de PA Stone die we nu gebruiken, is een spin-off van dat LEAP-project. Ik wil Rijkswaterstaat inderdaad wel bedanken en met name ook alle
teamleden daaromheen die de afgelopen tijd hun uiterste best hebben gedaan om dit mengsel voor dit werk mogelijk te maken. En dat zijn natuurlijk ook alle mensen van de BAM, maar zeker ook de mensen bij Rijkswaterstaat die dit mengsel gevalideerd hebben. Ja, ik vind de samenwerking met BAM echt goed verlopen. We weten elkaar te vinden, we werken ook bij elkaar op kantoor. De lijnen zijn kort, ja, dat maakt toch wel dat je met z'n allen heel erg slagvaardig kan zijn.